Wit. Prinses Titia staat voor het raam en kijkt naar buiten. Ze heeft een prachtige witte jurk aan, haar lievelingskleur. Toen ze sliep, heeft het heel hard gesneeuwd. En nu ligt er een dikke deken over de wereld. Prinses Titia voelt zich heel blij. Ze wil naar buiten. De eerste lakij trekt witte streepjes wanten over haar handen. De tweede zet een witte bolletjesmuts op haar hoofd. De derde lakij trekt haar een witte wollen winterjas aan. De vierde slaat een zachte witte sjaal om haar nek. En de vijfde lakij schuift glimmende witte kaplaarzen aan haar voeten. Dan rent prinses Tizia de paleistuin in. Chip, chop, chip, chop, boom! Ze ligt uit op haar rug in de verse sneeuw. Prinses Titia kijkt omhoog en ziet een grote sneeuwman met een oranje wortelneus en zwarte kooltjesogen. "Heb je pijn gedaan?" vraagt hij met een diepe, warme stem. "Nee hoor, de sneeuw is zacht." Prinses Titia krabbelt overeind en veegt haar jas schoon. Zachtjes dwarrelen de vlokjes naar de grond en gaan bij hun vriendjes liggen. "Hoe heet jij, sneeuwman?" vraagt prinses Titia. Sneeuwman, antwoordt de sneeuwman. Ze moeten allebei lachen. En hoe kom je in mijn paleistuin? Met de sneeuw mee. Die heb ik in je tuin gelegd. Mooi hè? Ik vind het prachtig, zucht prinses Titia, want wit is mijn lievelingskleur. Sneeuwman glimlacht en zijn witte tanden glinsteren. Dan zegt ze: Ik vind jou ook prachtig. Nu lacht Sneeuwman luid. De sneeuwvlokken in de tuin twinkelen ervan. Kom, zegt prinses Titia, dan laat ik je mijn paleis zien. Sneeuwprinses, ik kan toch niet lopen? Hmm, dat geeft niet. Ik heb een idee. Ze huppelt terug naar het paleis. Haar vijf lakeien halen een grote gouden slee en tillen Sneeuwman er voorzichtig op. Prinses Titia gaat achter Sneerman zitten. Ze slaat haar armen om hem heen. Bibberend van de kou trekken de lakijen de slee terug naar het paleis. Waar moet hij staan? vraagt de eerste lakij puffend en steunend. In de grote feestzaal, antwoordt Prinses Titia. Drup, drup. Sneerman kijkt omlaag en ziet druppels vallen op de vloer. Drup, drup. Drup, drup. drup. Oh nee, ik begin te smelten, roept hij verschrikt. Prinses Titia ziet het ook en ze gilt: Lakaien! Wat wenst u? vraagt de eerste lakij. Alle kachels moeten uit, sneeuwman smelt. Maar prinses, dan wordt het overal koud. Nou, niks mee te maken, zegt prinses Titia streng. O, oh, zuchten doen de lakaien wat ze heeft gevraagd. De hele winter staat Sneeuwman in de grote feestzaal. Prinses Tietje en hij spelen elke dag verstoppertje. Ze hebben veel plezier samen. Op een mooie koude dag legt prinses Tietje heel even haar hand op het gezicht van Sneeuwman. Ik vind je lief, zegt ze, zo zacht als sneeuwvlokjes. Sneeuwman kijkt haar met glimmende kooltjes aan. Ik vind jou ook lief, Sneeuwprinses. De rest van de dag zeggen ze niets meer. Prinses Ticia tekent met krijt op de vloer van de feestzaal. Sneeuwman staat tussen de prachtige tekening. Bijna elke dag brengen de lakaien slagroomtaartjes voor prinses Titia en ijsjes voor Sneeuwman. Ze smaken omdat het zo lekker is. Het is vele witte winterdagen later. Prinses Ticia wordt wakker in haar bed. Met satijnen lakens en witte wollen dekens. Ze heeft het warm, veel warmer dan anders. Ze roept haar lakei en vraagt boos: Heeft iemand de kachels aangezet? We zouden niet durven, antwoordt de eerste lakij. Het wordt lente, fluistert de vijfde lakij. Wat zeg je? vraagt prinses Titia. Het wordt lente, prinses. De sneeuw smelt al, zegt hij nu hardop. Sneeuwman! roept ze geschrokken en ze springt uit bed. Prinses Titia rent de trap af naar de feestzaal. Sneeuwman staat midden in een grote plas water. Zijn wortelneus ligt op de grond en zijn hoofd staat helemaal scheef. Sneeuwman, gilt Prinses Titia. Sneeuwman begint zacht te praten. Water druppelt uit zijn mond. Lieve sneeuwprinses, het is tijd voor mij om te smelten. Maar, maar, mijn lekkijen zetten je wel in de ijskast, probeert prinses Titia nog. Nee, sneeuwprinses, daar word ik niet gelukkig. Prinses Titia begint te huilen. Ik zal je heel erg missen, sneeuwman, zegt ze. Als het weer winter wordt, kom ik terug, fluistert sneeuwman. Echt waar? Zo waar als de sneeuw wit is. Gauw veegt prinses Titia haar tranen weg. Dan valt een kooltje met een klein plonsje in het water op de vloer. Het lijkt of Sneerman een knipo geeft. Prinses Titia voelt zich verdrietig en blij tegelijk. Ze geeft hem een warme kus. Nog meer water druppelt op de vloer. En Sneerman zegt niets meer. Zijn mond is gesmolten. Prinses Titia loopt door de paleistuin. Alle sneeuw is weggesmolten, maar toch is de tuin wit. Overal bloeien sneeuwklokjes tussen de andere witte lentebloemen. Prinses Titia denkt aan Sneerman en wat hij heeft beloofd. Ze lacht en begint tussen de bloemen te dansen. De sneeuwklokjes wiegen mee en tinkelen zacht.